Oh ja, doe het maximaal grote bestand vast. Oh ja, oké. Ja, klopt. Niks aan de hand dus. Nee, niks aan de hand. Okay. Ik dacht misschien de geheugen, maar. Ja. Ja, snap ik. Ja, klopt. Want hoe, als ik vragen mag, hoe hebben jullie elkaar ja, leren kennen? Nou, dat, zeg maar, we hebben allebei fysiotherapie gestudeerd. Hij heeft het wel afgemaakt, ik niet. En we zijn altijd contact blijven houden. Dus ja, op die manier eigenlijk. Ja. Ja. Dus, sinds, ja, we kennen elkaar sinds we, ik was 19 denk ik, toen ik hem leerde kennen. Dus we kennen elkaar een behoorlijke tijd. Ja. Ja, dus, ja, super, super mooi. Ja, maar hij is inderdaad, ja, wat ik zei, met hem lach ik het meeste. Ja. Welke talen spreek je? Poeh! Engels is makkelijk. Ja, dat spreek ik oké. Duits kan ik heel goed verstaan, maar spreken is wel meteen een stuk lastiger. En Frans kan ik en niet zo goed verstaan en niet zo goed spreken, maar ik kan er een beetje wijs uit worden. En daarna houdt het wel heel snel op. Ja. Dus dat zijn de talen. Ja, mooie taal. Ja, zeker. Dan spreek jij behalve Nederlands nog een andere taal? Ja, Turks. Ja, ja. Ja, mijn ouders komen uit Turkije en die wonen al meer dan 30 jaar in Nederland. Ja, ja. En, maar ik ben wel in Nederland geboren in Velle. Ja, ja. Ziekenhuis. Zie je vlakbij. Ja, klopt, ja. In het ziekenhuis. Hm. En ja, maar... Met de Nederlandse taal ben ik wel mee opgegroeid. En Turks me ook wel aangeleerd. Ja. Ik kan twee talen wel. Oké. Okay. Ja. En Engels ook wel een beetje. Mm-hmm. Maar nog niet fluid. Ja, ja. Maar ik zou het wel nog beter willen leren. Ja, dat heb ik wel met Frans. Dat zou ik vind Frans een hele mooie taal. Zou ik best wel beter willen leren spreken, maar tja, het is wel een beetje ingewikkeld. Je moet er even tijd voor maken. Ja, klopt. Een moeilijke taal. Ja, zeg maar. Ik heb een tijdje Arabisch gedaan. Dat vond ik echt een moeilijke taal. Ja. Tja, dat is echt super moeilijk. Dus ik dacht van, laat ik mijn best eens doen om wat Arabisch te leren. En dat heb ik best wel redelijk fanatiek gedaan, maar het is ook wel echt verschrikkelijk hoe snel dat slijt. Dus dat je dat vergeet. Ja. Maar er is eigenlijk maar één taal behalve Nederlands. Ja, Engels kan ik echt goed spreken en verstaan. Maar die andere wordt steeds minder. Welke talen wil je graag leren?